historische entree gerestaureerd. Het is vandaag 23 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Ouderpark is bezig met een grootschalige renovatie in samenwerking met de Nederlandse Koninklijke Heidemij. De eerste fase daarvan is nu afgerond. De afgelopen jaren zijn op verschillende plekken bomen gedund, waardoor meer ruimte is voor het jonge bos en de beelden. Afgelopen tijd is gewerkt aan een bijzonder onderdeel van het grote project, het vernieuwen van de entrees. Een belangrijk project, omdat het natuurlijk het eerste is dat de bezoekers van het Ouderpark zien. Het Ouderpark is toch al heel iets bijzonders, hè? 19 hectare binnen de bebouwde kom. Maar ja, als je eerst door zo'n poort gaat, dan geeft dat toch even een gevoel van hé, ik kom ergens binnen. En dat is ook de bedoeling. Het is toch de eerste indruk ook van mensen die het Ouderpark niet kennen als ze door zo'n poort lopen. En het is echt, ziet eruit schitterend uit. De historische entree is compleet gerestaureerd, op basis van hoe de oorspronkelijke poort er in 1911 uitzag. Veel plaatjes van het Ouderpark vroeger. Hè. Dat was toen de plaats van de zusters van Ursuline met meisjesinternaat, Jeruzalem. En er zijn heel veel foto's van. En deze poort onder andere stond op foto's. Die hebben we weer in ere hersteld. Weliswaar vernieuwd, maar het ziet eruit zoals het vroeger was. In eenzelfde stijl is ook de nieuwe hoofdentree die aansluit op het parkeerterrein gerealiseerd. Dit alles is gedaan met de hulp van veel vrijwilligers. Aanstaande zondag 25 januari wordt de eerste fase van de renovatie feestelijk afgerond. De komende 2 jaren volgt de restauraties van 2 prieeltjes en de authentieke rolschaatsbaan. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 6 uur 's avonds. Maandagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog en blijft de temperatuur steken op -3. In de ochtend is er kans op natte sneeuw of ijsregen. Daardoor neemt de kans op gladheid toe. 'S Middags is het op een bui na droog en wordt het 5 graden. Zondag blijft het ook zo'n 5 graden en droog. Ik wens u een fijn weekend en tot maandag.